Al vallen de mosken uit de mest, het scootjesielen is begonnen. Dat stiet vast. Goeien en welkom bij het allereerste scootjesjournaal van het jaar 2014. De komende 3 weken brengen we alle verslagen van wat er gebeurt bij de SKS en de IFKS-zielerij. En nou denk je over zelfs, hoe krijgen ze dat al je van elkaar? Nou, dat doen we echt al je van het wetter, vanuit dit skip, de Batavier. Maar een heel soort moeite binnen dat twee hele grote wijn inpleetst. Dat het een heel geheister west en getakel. Deze wijn, daar heeft van de middag geld en geertje uitwaaien. Dit is de radiowijn. En rennen we een stukje verder, ik kan je de zijkant net zien letten. Dit is de televisiewijn. Hier komt aanst het scootjesjournaal bij, wat nou eigenlijk al begonnen is. En dat komt dan vanuit boven de studio. Maar eerst geef het dwarp in. Grauw, want daar is traditioneel de eerste SKS-wedstrijd. Ga je naar bed? Wij zijn Hollanders. Oh, wij praten geen Fries. Scootjesielen is me nog, laveren je soms voor de ring. Hoe spreken we die sport uit die hier uitgeoefend wordt vanmiddag? Scootjesielen. Hoe? Scootjesielen. We're waiting for the big crash. I get in trouble in the bag. My, in the bag. U moet wel een goed huwelijk hebben. Hebben wij. Helemaal fantastisch. Dat is wel goed voor elkaar, hè? Er is niet veel ruimte hier. Nee, maar dat is lekker knus, toch? Ik ben dus ook niet veel ruimte. Ik heb het ook goed voor elkaar vinden. Dat gaat wel goed. En waar komt u voor? Ja, wat denk je? Voor het zeilen, hè? Helemaal uit Vinkenveen, voor de scootjesielen. Als ik mijn scootje trots Friesland begin. Nou, enzovoort, hè? Gaat u altijd zo bij de buren op bezoek? Ik zou even een bakje koffie, maar hij zit hier al. Ik was te laat. Joehoe! Joehoe! Oh, hoi. Lekker worden. Goeiedag. Goeiedag. Goeie. Nog even de roes uitsliepen? Ja, wat hè, maar het lieve feestjuster. Ja. Hoor op zus. En dat is de eerste dag nog maar. Ik ben nou kapot. Nou, Visser, kunnen we er wat wies uit worden? Ja, dit wordt een mooie route voor het publiek. Dit wordt wat sensatie, denk ik. De 10 in de wind. Wat is het leven mooi. Zij is maar krijg. Warm, hè? Maar valt nog wat taal. Die wien die rijdt is joh. Nou, een keertje wel hartstikke degen. Een lege kapsalon. Ja, er is echt niks te doen. Hoe kan dat? Vanwege het scootjesiel. Wij gaan straks tegen. Het wie bloedhiet in grauw joet, maar de sfeer wie opperbest. Want dat scootjesielen, dat begon weer. En wij hebben er weer een heel protte nacht aan. En zeker van de joen, want we hebben prachtige gasten. De winnaar van Joet, Johannes Meter van Langwaar. En de man die het voor het eerst hier het walcommentaar doet, dat is Jan Kiemel. Want hij denkt dat hij de beste is. Tenminste, dat denk ik dat hij dat denkt. En Pieter-Jan Postma, je kent hem als Olympisch zieler, als topzieler. De Volvo Ocean Race had er krek net redden. En scootjesielen, dat kist ik net, hè Pieter-Jan? Nee, dat zou de eerste keer wezen. Maar vandaag, dag 1, SKS, grauw, subliem. Subliem. De gongs erheen met bepaalde verwachtings. Wat wie in de verwachtings? Nou, eigenlijk ging ik wel een beetje open in. Maar ik weet dat het dag 1 is, dus iedereen is een beetje gespannen. En dat was ook zo. Het was, je zag de spanning van de schippers, het team, dag 1. Je hebt er 2 weken voor je. En ja, de sfeer, prachtig. En wat vondst van de zielerij? Want hij is er heel dicht op zitten. Hij is maar elke lok in het wedstrijdbordje west. Ja, wat vondst ervan? Ja, het lijkt wel als ze zeilen heel veel. En je ziet de zeilen mooi met elkaar. Dus de teams zijn goed op elkaar ingespeeld. Er wordt hartstikke hard gevaren, op zijn scherpst. We zagen ook een actie dat even iemand van boot wisselde. Ja, het mes staat op het dek.
prachtig. Ja, het mes op het dek. Nou, aanspraken we verder, Pieter-Jan. Maar eerst zorgen we even wat er nou precies al gebeurde het jaar op de Pikmar en alles eromheen bij de eerste wedstrijd van de SKS-zielerij in Grauw. Elke lok. En de warmte die zorgde er een beetje voor dat we net alle beelden compleet bij hem brengen konden. Maar hier komt het dan, want dit is het belangrijkste beeld van de hele wedstrijd. Dit is namelijk Langwaar. En je ziet het bij de onderste tonnen bij de tweede start, die er weer van de eerste start weer misleiden. Toen stiert het Drikkel en Roel Wester, de Valkensieler die het mij zielt met die man, die stiert voorop. En die weet alle plakjes hier op deze mar zelfs hier op eigen hoek waarbij starten waar. Wie een lietsrakje naar de bopperste tonnen. En als je dan eronder kwam, krijg als grauw en snits, dan hing je net zo volle meer te sezen. En verderop Jenne Wout, ik net, want die kon net voortkomen. Die maar eens een slagje de oren kant u. Dat dien wel meer. Maar die ziet eigenlijk de hele wie net. Jereveen gaat dus terug over deze kant. Maar kan Azes er net helemaal bij komen. Nee, er is maar één die er omheen komen kan. En dat is Langwaar. Rinus de Jong die maakt het vakje nog eens even wat beter aanscoren. Maar dan komen ze krek boven de tonnen. En dan is het kleer met de man uit Langwaar zoen. Je had zin in deze wedstrijd. Want dan lezen ze een mooi eindje voor. Naar beneden, zei Roel. Derheen. En dan wezen die man met die vreselijke oranje petten die kant uit. Dan zullen ze achter hun een wietskip aankomen en dat binnen de Akkermers. Ik zal me deze 14 dagen al een keer verzinnen en bols het roepen bij het skip van Pieter Meter. Maar het binnen Akkermers. En ze komen als het ware om de tonnen. Ze hadden oren kantingen en dat weer wel goed. Maar deze kant weer dus het beste, de Zuidwesthoeken, die draait je terug. Mij drachten en daar komen de oren dan achterom. Het weer een heel lietsrakje, maar het weer heel beslissend in deze wedstrijd. Alhoewel de skippen redelijk dicht bij elkaar zitten in deze wedstrijd in Grauw. En dat zoen zich wel wat bluwen, want eigenlijk ziet er net zo'n hele volle lavier in verzeld. En dan kon je nog wel eens een keer van positie wisselen, want het binnen al je kwartenslag is. Want we gaan dit ding in Grauw lezen, de 10. Hij leidt er oren hier net meer, dan is het al je volle breder en dan besteedt het net meer. Maar het is nevens mij nog nooit voorkomen, maar het in de 50er jaren een keer was dat je vader wien de 10 ingenen en Sjenne wien werd waarom. Dat van die kant is er nog nooit in de 10 lavière, dat gebeurt altijd van de orenkant. Maar dat maakt aanzien. Die skippers weten dat. En die skippers weten dat ze naar een positie komen, maar dat ze vrij van oren binnen. Maar waar rekt het vrij van oren? Net in. Iedereen die zit deun op elkaar en ze komen 3-4 dik door die 10 komen op wij naar de Pikmar. En Pieter-Jan Postma die zult er eens even naar van hoe die skippen al haar plakje krijgen. En Jan Kiemel, die nieuwe walcommentator, die vertelt aan de meesten dat ze al nog heel dicht bij elkaar zitten. En dat er nog een heel soort barken op de Pikmar bij de bovenste tonnen. Als we bij die tonnen komen, waarom komen, dan stelt het al je net zo volle voor. Want dit is wat het al hier omgeet. Dit lavierien in de 10. Al je skippen deun bovenop elkaar. Je hebt zo lang waar en je hebt zo de Zuidwest ook al net meer. Maar je hebt zo wel die orenskippen die draaien. En die skippers die kennen dat als gouden. Want die vinden één ding heel belangrijk. En dat is haast nog belangrijker dan zielen, maar dat is varkennen. Dus varkennen is elkaar maaien. Maar je moet je jocht altijd wel nemen verzeld. En dat is wel heel belangrijk. Nou, schitterende beelden van bovenaf. En als je het dan onderzoeken, dan zie je dat die skippen al je deun bij elkaar zitten. Wat zijn met hier draaien op iemand die bij de wal leidt die Jereveeners. En dan komen ze onder Leeuwarden te lezen. En dan komt de Huzem dan nog bovenlangs. En ze gaat het maar terug en ze gaat het maar terug. Dus ze rijdt je net bij elkaar wij. En ja, dat hier wel wichtig geweest in deze situatie. Dan komen we om de tonnen bij Pingen. En dan zie je de Zuidwesthoek als het ware achterlang warm gaan. Dus dat betekent dat de Zuidwesthoek dus intussen Akkerem al voorbij gaan is. En die is op wij naar Langwaar, zo'n je haast ze kennen. Want ja, als je de voorseizoen zien dan zie je wel dat de snelheid van de Zuidwesthoeken wat hoger is als die van Langwaar. Maar de wedstrijd kan al lang worden. En Pieter Meter die maakt hier achter Leeuwarden langs draaien, zijn broer langs. En dan kom je bij de tonnen, maar hij rekt terrasses bij de tonnen wel wedstrijd 4, dat er daar weer voor komen kan. En dan zie je al die duizenden mensen, ik denk dat er wel haast 25.000 mensen aan de kant in al hier in boordjeslijn te zien deze prachtige wedstrijden. Ze razen de hele wedstrijd van haar favorieten. En Akkerem, ja, dat wie een van de favorieten, want deze meesten komen daar. Als al je wij die gaan op het hoekje lezen vanuit Akkerem daar Hinneveen. Nou, mooie beelden over het hele Friese land, dat je dat zou zeggen. En dat zullen we de komende 14 dagen en ik nog weekwijdig zien laten. En trouwens de weekend daarna, ik had de IF-kessers aan de gang binnen. Maar die scootjezielers, die hadden er helemaal geen weet van. Die willen alleen maar hun wedstrijd zielen. En dat Pieter
Meter shot dat zijn broer eigenlijk te starig draait. Dan draait het net bliksemsnel omheen, want het ene skip is het oren ik net meer. En dan kan er oerheen komen en dan kan je verder komen in het klassement. In een hele moeilijke wedstrijd voor Snits, in een hele moeilijke wedstrijd van Heerenveen, in een hele moeilijke wedstrijd voor Grauw. Die te starig aan wat naar voren kwam, maar daar ik bij Albrutsen was. En deze man die ziet voorlopig op plakje 3 en 4 lid wat langs jen. Maar we zullen dan weer onder de wien op varen. En dat is diezelfde akkermers, want die willen weer op wijn naar de Zuidwesthoek. Die willen daar weer heen. Maar die weten dat ze het best kans hebben. Die kennen in Grauw wel aardige zielen. En dan, dit is de laatste route, dan gebeurt het. We krijgen eerst deze situatie. Hoe bakboord komt de akkermers aan. En dan mat de Zuidwesthoek draaien. Die draait, nou, zei Pieter Meter, wat te let. Ja, dat is eigenlijk, ik zou je dit station. En dus dan draait Pieter Meter, ik mag gauw. En dan gaan ze de 10 in en dan leidt de Zuidwesthoek in op het treddeplakje. Achter Langwaar liep er wat van te profiteren. Dat die beide aan het gekja en wie een mijlkoor. En er komt zelfs al een protestvlag in bij Pieter Meter. Nou, dat zullen we dan zien hoe dat oudrint. Maar dan draait Langwaar, die draait Jelwij de 10. En dan komen de problemen. Ja, hij brengt eigenlijk de oren in het probleem. Wat maakt Pieter Meter nou? Die maakt zien dat er voortkomt op een of andere manier. Kan er voortkomen? Kan die man voortdraaien? Nee. Nou, dan draait Langwaar maar gauw. Kan Greg goed gaan, maar dan leidt Pieter Meter erboven. Komt de Zuidwesthoek weer aan, want die had een vreselijk soort gang verzeld. Nou, en dan komt die naar erachterlangs en tot de midden. Maar ja, dan weet hij nou al dat die Ases, die man werd zien komen zal. En wat zal er dan barren? Deze man die beziekje zo heug mogelijk bij dat waltje te komen en dan werd te draaien. Zo 3 routes lang hebben ze hier de trofee en tot de 10 en dan weer er eigenlijk niks aan de hand. En nou iedereen al je deilers. Want nou draait Pieter Brouwer en dan shotter dat de Zuidwesthoek komt. Die gaat er nog 1 keer achterlangs. Nee, die draait maar. Want die denkt die beide mannen komen uit de val. Daar maak ik dus helemaal niks aan de baan. En dan komt Zuidwesthoek naar de ene wal en dan komt Pieter Meter met de orenwal. En dan had de Zuidwesthoek eindelijk het terug. Dan mat Pieter Meter draaien. En die draait in de vierste led en dan komt er een aanvaring. En die is eigenlijk beslissend voor deze wedstrijd. Sterker, er is al je deilers. En dan komt de skipper van de Zuidwesthoek, Auke de Groot. En die begint zien Pieter Meter, nou laat ik het maar voorzichtig zeggen, aan te truwen. En die is nou ineens bij Pieter Meter aan boord. Die is even oerstap. Ja, dat kan nou een aanvaring krijgen. Maar hij bedimmt al en had er misschien ik wel spiet van dat er dingen had. En hij stiert daar nou wat verwezen op het dek bij de man van Pieter Meter. En de shot hem heen. En nou ja, toen wij zijn, dan brengen we hem naar de andere kant. Pieter Jan Post, die helpt hem even. En dan brengen we hem weer naar zijn eigen scootje weer om. Want ja, dat wie intussen wie dat onder de leiding komt. Dus die man die won wel graag eigenlijk deze wedstrijd winnen. En die sjoggen nog eens even, nou dan kan Auke de Groot oerstappen. En die gaat weer bij het helmhout zitten. Die gaat Lodewijk Meter, zijn zwager, die testiert, die gaat er bij wij. En dan kan Auke de Groot zitten gaan. Hiemert nog even van dat er op een oor scootje west had. Maar ik ga wel scootjes jongen wedstrijd op het ene scootje de vak van hun eigen skip uitzetten. En dan krijgen we de spannende laatste meters van deze wedstrijd. Dat gaat Langwaar naar de binnenkant terug. En hij weet dat hij ziet in de 10 al in de onderkant. Ik mat onderbluw, want ik mat binnenbluw bij de ton. Ik mat baasbluw die man. En dan wordt het zeiloer en dan shot er wat er gebeurt. Johannes Meter shot wild om hem heen. Hij shot de Zuidwesthoek gekomen met volle meegang. Want hij maakt een liets draaien meisje om dat eilandje heen verzeld. En hij shot de Pieter Meter er nog komen. Maar zak komen ze dan om de allerlaatste tonnen op een pikmar. En dan hoeven ze dan maar één slagje te meiden naar de finish. En dan komt Langwaar als eerste om die tonnen. En dan wordt het al wat licht om het het heen. En dan denken ze shot nog even naar wat de Zuidwesthoek al hier doet. En dan wiezen ze naar elkaar en dan sjoggen naar elkaar. En ze razen naar elkaar. En komt Pieter Meter er dan nog tussen. Nee, daar kan Pieter Meter ik net tussen. En dan besluit het dat deze man de winnaar binnen van Joertedij. Dat is Johannes Meter met de Langwaarders. En we beginnen op de laatste plak. En ze wint eerste. De man met die vreselijke oranje petten, die winnen deze wedstrijd. Johannes Meter met Langwaar. Pieter Meter van Akkerem, het zal wen wezen die wordt tweede. Auke de Groot, de Zuidwesthoeken, Trets. Lodewijk Meter met Huzum, Fiets. Sietemeter met Leeuwert, wordt vijfde. Wat zijn, zegde Jenne Watson, de Grauw met de oude visser, Thuis Wetter, wordt achtste. De Jouwer, negende. Drachten, maar Berend Mink, de hele mannen, wat ik dan zeggen, wordt tiende.
Dan Drachten met Jeroen Pietersma 11e. De Lemmer 12e. Douwe Visser van Snits. Ja, het is de verhaal op zijn kop. Hij wordt 13e. En het Jereveen met Alco Rijenga wordt 14e. Maar er is maar één. Nummer 1. En dat is Johannes Meter. Lokweeske. En dat ben ik. Zo is het. Want, ja, er wordt al applaudisseerd hier rond tafel. Het was fantastisch, knikt hier Pieter-Jan Posma. Het was spannend, man. Het was een hele spannende wedstrijd, ja. Wow. Het was wel een wedstrijd eigenlijk uit het boekje wij, want we hadden een fantastische start. En alles pakte perfect uit bij de start. En toen we uit de start bij het Waltje rondgingen, toen zeiden we van nou, wel eens hier. En de wien die schifte wat ouder en wij pakten mooi op, we konden de ton in één keer rond en die eigenlijk bij de start eigenlijk al regelen. Ja. Ja, tot heel wijde wedstrijd dat we toch wel dichterbij kwamen en dat we toch wel nou even een treadlijn hebben. Ja. Ja, want dan begin je natuurlijk wel wat te twijfelen van hoe komt het? Nou ja, dit zei van ja, dan vierde hier haast net mogelijk geweest, maar ik denk van ja, tredden zit er natuurlijk wel in. Maar nou ja, het pakte bij de finish. Maar dan neem je net genoeg van mij, toch? Nee, dat hebben ze heel even toch? Ja, daarom. Ja, Pieter-Jan, wie is er heel dicht op. Ja. Toen zei dus van de uitzending van mij van ik ga letten op die start. Toen is het zo, hè? Subliem. Echt weer. Ook de start ervoor, die was te vroeg. Deden ze hetzelfde spul. En wat je eigenlijk al zag, 1 minuut voor de start, dat Langweer, die had afstand naar de lijn. En daardoor met volle snelheid, nou, het kon bijna niet beter, hup, volle snelheid die lijn over en dan... Ja. Maar het is zeker een risico, Johannes, toch? Ja, maar ik denk wel, bij zulke wedstrijden, dan heb je zo'n kort stukje naar die boventonnen daar. Dan je moet erbij wezen, want dus ja, dat risico hebben we wel nog. Het wiek best wel moeilijk, ja. Dan kijk ik wel iets van, oeh god, want ik wil het wie wel heel erg kritisch bij de lijn. Nemen of net? Dus wij hebben inderdaad op volle snelheid onder Grauw, kon Grauw eruit kniepen. En volgens mij winnen we op schot op een lijn of krijg iets. Maar kniep ze hem dan, hè? Nou ja, ik bedoel, de kinderen die een toeter, dus je wel even van, ben je nou op dit of ben je net of ben je te let? Nou ja, iets noemen kan net omheen. Nou, nee. Dus, geweldig, doen. Ja. Voor die eerste wedstrijd, ja, we zijn wel een beetje de verhaal op zijn kop. Dat noemen ze hier een 2 en 3, nou 2, oké. Maar de Zuidwesthoek op het derde plak, die street, Jereveen en Snits helemaal achterin. Wat is er gebeurd in die scootjevloot? Nou, dat is net zo volle gebeurd, maar ik denk wel dat het Joert wel laten zien hebben dat ik de hele snel, die normaal altijd heel snel binnen, dat die ik net zomaar naar voren kan komen. He, dus het had wel dat de scootjes eigenlijk wel allemaal mooi kort bij elkaar kunnen komen. En ik denk dat ik volgens mij elk veertje kan winnen. Zo is het. Pieter Jan, jullie hadden, ja, ik was benieuwd naar de beslissingen. Op een gegeven moment, want je zat en met Roel Wester en Bijn Kramer en met z'n allen op het voor- en achterdek. Hoe gingen die beslissingen? Ging dat, hoe deed je dat? Wie besliste? Ja. Ik denk dat Bijn wel een hele hoop beslist. Ja, volgens Bind. Ja, ik ging helemaal in de discussie met die man. Die man die zit er bovenop in die shirt volle meer als mij. En Roel zit voorop. Die beslissen doet niet met de wedstrijd bemoeien. Nee. Die regelt het niet voorop. Kramer is de adviseur even voor de mensen thuis. Ja. En nou, ik geloof net dat ik op dat moment, als je nou uit die stad, als je zegt dat het goed komt, dan ga je net een discussie met mijn Bijn door. Want die adviseert en de skipper volgt hem op. Nou, ik doe dat wel, ja. Ja. Nou, dat zal de meesten misschien baan, dat weet ik net. Jan Kiemel voor het eerst het wedstrijdverslag. En dan krijg je dit. Ja, nou, het is een spektakel tot en met vanzelf. Hè. Dus, dit is hartstikke mooi. Hier op hoopt van het voorseizoen al volgen. Zelf alleen maar een hoorn op mijn oorscootje, mooi shield. En ja, dan zit er middenin. Kom ik eigenlijk wel wat bij, omdat ik altijd mijn beren mingshield heb op Duif Grauw. En als dan dit soort, dit is het mooiste. Geen dag te voorspellen, zeg maar, wie er winnen zal. En als er iets aan de eerste start ziet, hoe fel en hoe bezeten dat elke keer is naar die startlijnen daar. Want de eerste start begint al je net te houden net. Nee. Alles dat woe voort. Ja, dat zegt Pieter Jan, die zei dat tegen de spanning spat eraf. Op een gegeven moment denk die scootje, dan komt een scootje eronder, dan moest omheen. En dan zie je op een gegeven moment, aan beide kanten zie je geen reële tonnen meer. En dan zei je van, valse start.
Dus ik zei tegen de skipper, ik val te start. Nou, ik weet niet, ik moet maar even zien, zei hij. Nou, ik zei van, nee, voor mij valt te start. En ik zei, nou, in mijn hoeken. Ja, daar hong de skip die bal aan. Ik zei, dit kan het mis. Ik zei, ik zie niks meer. Er zijn volle meer dan 3 scootjes. Ja. We moeten het nog even hoe die in de situatie hebben. Want ik moest er wel om kniezen, maar ja, ook de groot. Pieter Ando zegt het gebeurt. Johannes, doe eens niks inderdaad, nee, niks van naam of... Nee, ik zie dat Bols wat en de Zuidwesthoek in de situatie kwam. En ik kies zelfs iets van dat ik mooi van profiteren. Want ik denk dat ik mooi achter deel. Ja. En ik ken niks jongen. Nee, nee, dat is echt een bizarre situatie, toch? Akkerum en Zuidwesthoeken, die waren de hele tijd al een beetje. Ze zaten in gevecht. En er hong al een vlaggetje. Dus ze zaten al een beetje met elkaar in spanning. En toen, in de tienje, nou zo dicht bij elkaar op. En toen de onderste was Zuidwesthoek. Boven lag Akkerum. En Akkerum die moest overstag, maar dat deden ze niet. Nee. Die gingen te ver door. En toen ging de schipper... Maar wat gebeurt er dan? Wat gebeurt er bij die dan als dat just? Nou, je ziet het gebeuren en dan aan boord hoor je geschreeuw. En toen, ik ben even de schipper zijn naam kwijt. Auke de Groot. Auke de Groot. Nou, die helemaal pist. Helemaal, dus die sprong... De adrenaline die ging doorheen. Kun je het je voorstellen, Johannes, dat het gebeurt? Ik zou het in ieder geval net doen. Nee. Ik vind, je stapt bij iemand aan boord en je stapt net bij Lennart Pieter aan boord. Je Maar stapt bij 15 oren. Dus volgens mij ben je altijd dan de verliezende partij. Dus ik zou dat net doen. Nee. Puur uit eigen liefdesbehoud. Ik heb lauwer aan de wal. Maar kun je het je wel voorstellen dat je salulk wordt, dat je denkt van een blikstje? Die gremietige die kan je vanzelf dan ik ook straffen. Maar inderdaad dat vlagje te horen. En ze van ja, ho jongen, dat zover en niet verder. Hebben het toch wel jet het mooi maken dat ze op een moederboord springen? Op een skip? Kun je hem herinneren? Ik net. Nee? Dat zal ik mij zien, je vertrouwt niks. Maar dat wie echt wel ja, een beetje lokkerij, hè? Ja. En dit wie nou echt 200 vechten om een been. Ja. En de derde gaat er mee heen. Nou, dat weet ik niet, maar ik laai al vooraf. Hè? Ja, dat lijkt er vooraf. Maar goed, in de street om die plakken. Ik heb er wel op wat van profiteerd. Ik kon ook bij ze blowen. En onder in de maar moest nu nog een extra slagje maken. En ik kon niet die ton aanhalen. Toen ben ik weg bij ze. En dan zien ze wat van mij wonen. Maar toen kon ik bij hem blowen. En toen, dat pakte bij de finish heel mooi uit. Ja. En hun weten kan er wat aan het outdekken. En wij wat er nijst. En vrije wien. En we rennen er mooi in ertussen. En dan met ze rug verwal. En dan is het klaar. En dan ben je nummer 1. We praten dadelijk verder, man. Maar we hebben ook een muzikant. Jack Bottleneck. Wat heeft mijn scootje ziel eigenlijk, Jack? Nou, net eerst een hele volle net. Net? Nee? Ik weet dat het grote skip het won had. nee, net de eerste volle. Maar ik krijg te denken, Johannes Meter. Mijn pa en Beppe, die vroeger volgens mij bevriend met de Oude Lorden. Oh, zo, ja. Dat ben eigenlijk ook die naam die ik weet van het scootje ziel. Nou, dan vind ik dat het heel tijd wordt om wat te zongen. Wat zal jongen? Tango till the soul. Oh, Jack Bottleneck. We play the tarantella, all the houses start to roll. The poets all go to hell, and then the Cubans hit the floor. They ride along the pipeline, they tango till it's sore. They take apart their nightmares, and they leave them by the door. Let me fall out of the window, with confetti in my hair. Eli Jack saw better on a blanket by the stairs. I tell you all my secrets, but I lie about my past. Send me off to bed forevermore. Make sure to play my theme song, I guess daisies will have to do. Just send me to New Orleans and paint shadows on the pews. Turn the spit on that pig and kick the drum as they let me down. Put my clarinet beneath your bed till I get back in town. Let me fall out of the window with confetti in my hair. Till I Jack saw better on a blanket by the stairs. I tell you all my secrets, but I lie about my past. Send me off to bed forevermore.
sure she's all in calico in the color of a doll. Wave the flag on Cadillac Day and a skillet on the wall. Call me a snitch, hold your breath on till the sun goes down. Write my name on the hood, send me off to another town. Let me fall out of the window with confetti in my head. Eli Jack saw better on a blanket by the stairs. I tell you all my secrets, but I lie about my past. Send me off to bed forevermore. Send me off to bed forevermore. Send me off to bed forevermore. Jack Bottleneck, don't forget this name, zeggen we dan. Jan Kiemel, we hebben het er al even door Hanspan, de dag dan voort even zijn wedstrijd erop. Maar waarom moest Jan Kiemel de commentator op de wal worden? Ja, ik ben benaderd door de SKS. Maar waarom vond Jan Kiemel dat hij de walcommentator worden moest? Ja, ik vond het mooi om deel uit te maken van de SKS, van de Mierskip en alles mooi daaromheen. Toch gewoon omdat Jan Kiemel de beste is? Ja, Jan Kiemel is Jan Kiemel en verder van de rest net. Maar wat maakt het zo aantrekkelijk? Ik heb het heel mooi maken met Berend en daar ben ik toevallig toen ingegroeid omdat wij in hetzelfde team voetbalden. En toen ben ik als opstapper bij het Lanenkamer en toen ben ik in de winterschap vregen om als bewonerslid te worden. Ja, en als je dan niet een keer dat virus in je hebt, dan raad je het nooit weer kwijt. Nee. En dan, nou ik, als het eens een keer mooi is, mooi overscootje of wat, dan vleent de adrenaline, die vleent je direct verder door de burger om het samen te zeggen. En dat is een gevoel, dat raad je nooit weer kwijt. En het is mooi dat je dat deze wijze nou verwoord je kennen. Ja. En dan geniet je. Ik krijg zo bij. Nou, we dagen even uit, hè? Wacht even, Pieter Jan, want wij hebben het wedstrijdverslag klaarstaan, Jan. We hebben elke lok er even uithellen. Nou, kom maar op. 30 seconden. Komt-ie. Bloot lang stil. Ja, ik zie nou shock krijg. En we zien hier dat het scootje van Langwaar zorg weer nou op een kop komen en ja, er wordt al even uitzien hoe ze bij Uiterstad waar naar de tonnen daar komen zullen. En de andere scootjes die hebben hier nou al 10 geleerd van elkaar. Werd op je Hannes Meter van Langwaar. Die kent vrije koers zie je en net in de vuile wind komen van de oorenscooten. Die moeten om elkaar passen. En daardoor kan Langwaar aanstaan, dan willen ze beter uitkomen bij de tonnen. En een hele goede start kan die krijgen. Werd door de oren om elkaar denken met bakboord, stuurboord en met de vuile wind die men dan met de maatje krijgt. Ja, en als Langwaar dan als eerste om de tonnen gaat, dan is het een mooi gatje het te slaan ten opzichte van de oorenscootjes. Jan Kiemel, dit is het dan voor televisie, maar Thomas het in het Nederlands van, hè, aan de wal. Ja, ik heb vragen van, mag ik in het Nederlands of mag ik in het Fries? Ja, het spannend waar mag ik wel in het Fries, maar ja, dan krijg ze het met antwoord en dan schakel ik heel gauw voor in het Nederlands. Maar dat komt ook omdat ik hier is nu al in Zwolle werkje. Ja. En dan ben je net oorswend. Nee. En dan gaat het ook even vanzelf. Zou ik wel wat voor jou wezen, Pieter Jan? Nou, even iets anders. Dus, ik was bij de finish. Bij Johannes. En dat zou niks iets voor mij wezen hoor. Maar ik was bij die finish en ik schreeuw dan. Ja, jullie hebben gewonnen. Ik zag de spanning op de gezichten en hoera. En we hebben net Blitzkip. Ja, Blitzkip. En we hebben net het WK gehad. En daar was het altijd met die Duitsers. En iedereen, als er dan nog gescoord wordt, goal. Maar ik heb jou niet gehoord. Wat heb jij gezegd op het moment dat ze over de lijn gingen? Dat het een hele unieke prestatie is van Langweer. Niet zoals goal! Nee, niet zoals goal, nee. maar wel zo van, god, wat is dat een hartstikke mooi. Dat Langweer als eerste de finish passeert na al het feit van de afgelopen winter en buiten Johannes om gebeurd is daar. Hij skekelt ik voort in het Nederlands hoor, hè? Ja, nee, dat is zo. Ja. Maar als dat, maar de toon gaat net omheen? Ja, gaat wel omheen. Interactie wat actie. Interactie, zei je het. En daarom waren ik al zo van, denk er even aan. Door dat ons netje, hè? Want dat was een kersthaast de eerste wedstrijd niks meer zeggen. We praten even met Johannes oer, want die weenst dat gejuich wat Pieter Jan ik zei van het kwam uit het tjen, sabliet.
Jim, zit ik wel bij een commissie die het wat vergt, hebben wij het idee? Nee, ja. Oh? Ze zijn nogal prestatiegericht, toch? Ja, welke commissie net aan? Elke Ze commissie. willen dat er een hoop getraind wordt. Nou ja, wij treden gewoon normaal, zoals normaal ook altijd een deur en dat is gewoon goed genoeg. Dat is goed genoeg. Ja. Dan viel ze geen druk. Nee, absoluut niet. Waar helst die druk dan wij? Want ja, voor diezelf. Heb je druk nodig dan? Ja, dat denk ik Ja? wel. Toch, Pieter-Jan? Heb je druk nodig? Ja, vanochtend gingen we de scootjes allemaal langs en je ziet wel een beetje, al is de eerste wedstrijd, je ziet de spanning op het gezicht. Ja, mijn eigen spanning, maar ik bedoel, Ja. ik heb toch Druk geen hoeft niet negatief te druk wezen, nodig hè? van een oor. Dat werkt toch alleen Nee. maar averechts als een Maar- oor druk om je afduwen. Ja, maar er zit geen druk achter van wij Nee, matten echt. bij de eerste treien eindigen. Is er een doel Nee. gesteld? Nee. Nee? Oké. Pieter-Jan, hoe zit het eigenlijk bij jou? Want Doop is echt topzieler, Olympisch zieler. Dat Ja. is voor Rio. Die is hij alweer voort, die kanten op. Ja, naar om die Rio. te rieden. Ja. Zit er bij jou druk achter van bijvoorbeeld sponsoren of een bond? Of... Ja, je hebt met allerlei dingen te maken. Natuurlijk met die spanning en met je eigen. Je wil gewoon presteren. Ik bedoel, Ja, dat had Johannes hier ook. ook. Ja, en anders zouden we dit spelletje niet doen. Ook voor de uitzending zat ik even naast jou, vond ik wel mooi. En ik zag bij jou ook, nou net voor die uitspanning, Hey, ik moet aan de presteren. slag. Ja. Ja. En dat moet de hele week. En dat hoeft net van boet na te komen. Nee. Het mooiste is als het een klein beetje in de maag, zo'n beetje dat je voelt, een beetje licht. En dan moet je het accepteren en dan op het moment de Heb je 5 dat? minuten. Ja, Heb je dat? Vielsto spanning lijfelijk? Als morgens heb ik net het les van en bij de routebespreking nog net en dan stap je op boord en dan begint het te kriebelen en meestal dan is het 30 minuten voor het startskort, dan moet ik even braken. Dat is standaard. Maar zo oerjaan? Ja, dat zit er wel heel ja. En dan, en dan is het oer en dan Als dan dat ga je geen de wedstrijd in. wedstrijdspanning is. Dat is pas echt de wedstrijdspanning. Ja. We wisten dat we een nieuw rubriekje hebben. En dat vergt ik spanning en wedstrijdspanning. Wij dagen je uit. De komende 3 weken willen we beziekje wat het waan, maar die kracht dat het scootjesiel zo bekend ziet. En de techniek. En wat kun je beter doen dan mij als handje drukken? Hey, een wat sterke malie om boord, hè? Ja, al die sterke malen. Ja? Ja. Tjepke, dat is de sterkste man hier. Rijn, dat is ik een beer, hè? Ja? Nou, dan moet je hem te geren. Kom op. Nee, maar even. Waar moet het gebeuren? Nou, dit is de tafel. We komen even een beetje deze kant op, zodat je hem wat mooi in het licht staat. Ik ben de scheidsrechter, dus ik bepaal waar het wint. Ik ga nou aan de andere kant staan. Braam in de poort. Braas in de poten. Ja, dek. Heat op dek. Ja, heat is dek. Even Dank je wel, vriend. 3, 2, 1, go! Blikstender. Dit is een spannende strijd, ja jongens. Ze jouwen geen belies, allebei dan net. Tjepke zijn pols die gaat haast. Oeh, kom op, hand strak houden. Tjepke, hoe gaat het? Oké. Ja, en Rijn is de winnaar. Ik zou zeggen, even een sportief handje, Tjepke. Wat is de hoofdprijs? Hey, man, die best er wel werd, hoor. Nee, meen ik het net. Nou. Sibo. Mandy, dan neemt Sibo het oer. De spierballen die binnen grut her. En wat het zin hem op te nemen, die meldt hem maar. Simmer@omroepfriesland.nl voor het handje drukken. Hey, maak je hand! Ja, zo is het kennen? Nee, ik ga net eens hier opnemen. Doe ik Nee, net. dat is net. Nee. Nou, goed. Wat het wel simmer@omroepfriesland.nl. Dan kom je naar de Battenvier. En dan ga je even een handje drukken. En nu is het tijd voor het waarbericht. Het wordt Mandy weer een fantastisch mooie dag. 26 graden wordt het. En de wien is ik weer perfect. Wienkräft fjouwer uit het zuidwesten. Nou, zei ik wel dat hij perfect is, Johannes. Maar vies dat ik? Nou, ik sta nummer 2, dus voor mij hier een heel windje wel mooier geweest. Oh. Maar, nou hebben we wel een mooi cruiserak. Mooi kruisrakje Toch? erin. Mooi in de het zal wel een sleepstad worden, Ja? denk ik. Sleepstartje. Komt goed. Komt goed. Mooi op een ondiepte. We kennen elke niet en die kennen maar bijwezen. Ja.
Zij is het. En ja, een goed begin is het hele werk, zeiden we. Ja, toch? Je zit nou in de flow. Ja. Ja? En op grauw winnen is altijd mooi, want dan heb je een dag extra om van te genieten. Ja, No? ja, zij is dat. Werkt dat? De flow? Ja, zeker. Eerst nagenieten, ook met het team en ja, genieten van. Ik bedoel, uitgebreid, bieren en dan kom je ook weer in de flow. Ja. Beetje ontspanning en inspanning gaat vaak Alles hand in bij hand. elkaar. Ja. Ja. En nou ja, dat geldt voor die ik. Man, die bist ook weer bij u. Ja, ja. Om de zaken te analyseren. Waar zat die op focussen, Pieter Jan? Is er al even een uittocht? Ja, ik vind de start is fascinerend. Dat zag je vandaag ook. En misschien is de sleepstart op maandag, misschien is de gewone start. Moeten we even kijken. Maar die start, dat maakt zoveel uit. En ja, ik ben heel benieuwd. Ja, hoe dat commercieel. Nou, Jan Kiemel. Beginnen we voor, hè? Strak ervoor, hè? Ja, zeker. Ja, Zeker. is het de ene plak ik dreger als het oren om verslag van te doen? Of mag het dat Nou, dat eigenlijk wie qua zielerij wie het wel, want ja, er is er een soort, maar om die hebt, als de stomme hoekje is, dan ja, daar staat helemaal net volle Nee, wetter, maar voor het verslag. Voor het verslag, ja, er is altijd wel wat te doen. Er is altijd wat te beleven. Dus hè, ja. we maken er wel wat moois van. Ja, nou ja, allereerst succes en Jellehoeken voor de wedstrijd even naar boeten. Nou? Ja. Ja, zo is het. En dan zullen wij mijn kroegman die misschien wel weg, als het weer winst. Ik hoop het. Ja, dat hoop ik voor die. Het is weer het eerste scootjesjournaal van dit jaar 2014. Mandy, dan ben we er weer van de Veenhoop met Pieter Jan Postma en weer orengasten. Een hele mooie junta wensen. Doeg!